Wat ik me afvraag is of Johan het leuk vond om hier aan mee te werken. Johan heeft altijd geroepen van ik wil het niet en voor mij hoeft het niet. Kijk, als hij het echt niet wil, dan had hij gewoon echt wel de ballen gehad om tegen ons te zeggen wegwezen. Ja. Dan laat me met rust. Heeft hij niet gedaan. Nee, hij heeft het uiteindelijk echt niet gelezen. Zijn vrouw heeft het helemaal gelezen. Dat was eigenlijk de graadmeter. En die zei op een gegeven moment aan de keukentafel, het is wel leuk. Want nou, hij stuurde ons wel een e-mail van hallo jongelui. Ik heb voor het eerst van mijn leven om mezelf gelachen. Dus dat was dan wel een compliment. Ja. Hoe ging de samenwerking tussen jullie? Want jullie zijn... Nou, we zijn nog steeds samen. Ja, maar jullie wonen apart. Ja, dat is na dat boek gebeurd. Eerst wonen we samen en toen zijn we apart gewoond. Nee. Nee, eigenlijk was het ging het op een hele automatische manier eigenlijk. Antoinette heeft hem heel vaak geïnterviewd waar ik niet bij was. Eén op één met Johan. En ik ben heel vaak alleen bij hem geweest in Grollo en in Hilversum en waar hij ook maar uithing. En we zaten dan wel vaak hier, zaten we dat te overleggen. Ja, daarover, weet je wel. Hij wilde niet al te veel uitweiden over zijn tweede vrouw. Ik vind wel dat je het moet benoemen altijd in een boek. Er moet altijd in ieder geval één zin in staan dat iemand zegt, over mijn tweede vrouw zeg ik liever niks. Ja, begint het. Zodat de lezer in ieder geval weet dat we er wel naar gevraagd hebben. En dit zijn een beetje de pijnpunten. En het maakt het ook wel spannend, dacht ik. Weet je wel. Als iemand in het begin van het boek zegt, hier ga ik het niet over hebben. Dan denk je toch als lezer, van nou, misschien gaat hij er toch wel over hebben. En dan komt de FBI in actie. En die gaat daarna vragen natuurlijk. Oh, wat hebben jullie het meest verbaasd uiteindelijk? Ja, bijvoorbeeld over de uitvaart van zijn vrouw. Van dat hij toen zelf wel een speech had voorbereid, maar gewoon zo emotioneel was dat hij het niet kon voorlezen. Dat is iets wat je bij Johan niet per se kan voorstellen. En dat hij toen die visioen had van dat hij met haar op de bank naar een film had gekeken, waar iemand was begraven die niet dood was en die zo op de kist had zitten kloppen. En dat hij toen tijdens de uitvaart ook heette naar die kist had te kijken en te luisteren of hij haar toevallig niet hoorde kloppen. Dat zijn allemaal van die dingen die je niet zo snel bij Johan zou verwachten, zo'n man van staal eigenlijk. Dus daar heb ik eigenlijk vooral eigenlijk een beetje naar zitten vroeten, van die kleine dingen die het allemaal, wat hij zegt, iets invoelbaarder maken. We hebben heel erg naar het contrast gezocht, hè? Ja. Van het beeld van de harde, onbehouden man van de tv. Dan vind ik het heel grappig om te lezen dat hij dus van die hele zoetsappige, mierzoete, romantische comedies houdt. Ja. Maar ook het feit dat hij ze dan plichtmatig allemaal moet kijken met kerst, weet je wel. Dat zei zoveel over dat zwart-witte karakter van hem wat in dat hele boek zit. En niet voor niks is die cover ook zwart-wit. Ik wil graag weten hoe Johan Derksen eigenlijk de twee kanten van zijn leven kan combineren. Dus spreekt heel veel op televisie en thuis is heel gesloten. Hoe kan hij... Nou, dat is wel een goede vraag, ja. Nou, hij kan wel heel makkelijk, heb ik gemerkt, dingen naar zich neerleggen. Dus waar dat boek mee begint, die grote rel rond Akwasi, et cetera. Mm-hmm. Toen stond hij toch echt bijna dagelijks op de voorpagina's. En hij is wel iemand die in de auto kan stappen in Hilversum en op weg naar Grollo 3 sigaren roken. En als hij dan uitstapt, dan denkt hij alleen nog maar aan de blues.